We zijn ontzettend blij dat u hier vandaag bij ons bent, bij Hofje Culturaal. En ook natuurlijk een hartelijk welkom voor onze gezaghebber, de heer Reina, en onze waarnemend Rijksvertegenwoordiger, Jan Helmond. Kunst staat hier centraal, want wij geloven in de kracht van kunst als verbinder in de gemeenschap. Kunst en creativiteit zijn een universele taal die iedereen spreekt. En samen met onze deelnemers vinden we steeds nieuwe manieren om cultuur te behouden, te versterken en door te geven aan de nieuwe generatie. Met steun vanuit zowel Europees Nederland als vanuit Bonaire. Vanuit Nederland is Stichting Doen een belangrijke steun vanaf het allereerste begin geweest. En ook de samenwerkende fondsen, waaronder het Oranje Fonds, steunen veel activiteiten. Ook vanuit Bonaire steunt het openbaar lichaam Bonaire dit initiatief ieder jaar. Kortom, iedereen draagt zijn steentje bij, hier bij Hofje Culturaal. Los encantos de Antillas Neerlandes, Bonaire, splendor de ansia, situaba en un cielo tropical, sin miseria ni angustia, sin fatiga. Los encantos de Antillas Neerlandes, ¡Comunio!